Ja, goeiemorgen bij een nieuwe videobesprek. En dit keer net een dichtbundel, maar we zullen het hebben over het nieuwste boek van Lida Dijkstra, De Wetenschip. Lida Dijkstra zelfs doet geen introductie meer, dus dat is alleen maar mooi, want ik heb een voordoeken in het prachtig mooi vormjoenen en ook illustreren boek. En de illustraties zijn van het een minder als Nina Pekkelsen, die we zelfs kennen van het, nou ja, ik moest haar zeggen, het verhaal van hem de boek, Erik of het Liedse Insectenboek. En overdag zo de illustraties hebben we ook daar allereerst maar hem indoeken. Ja, en die ben op haar zelfs al heel mooi, maar een soort detail, dat is een soort ding van die waar ken ik is in het verhaal zelfs. Zat hij hem wel schenken en ook een oermooi detail is dat de gorenverhalen, zo neem ik het maar even, die binnen verboen met een rode trie. En die rode trie die rent dan ook terug in de tekening zelf, dus hier komt er dan uit in de wegen bij het skitblad neer. Maar aan de andere kant hier, dan komt die rode trie weer om. En die rent dus dan staat terug in het hele verhaal. Nou, ik maak iets tekeningen er nog bij. Even terugbladeren, dit is dan wat een langer verhaal. Maar zo komt het dus dan aan het eind. Dat is dan vanzelfs net alleen dan aan die gouden ronde die dan ophoudt. Maar ook dus die knoop die is hier dan juist dat de rode trie dan in eindigt. En je ziet bijvoorbeeld dat het verhaal dan eens opdeeld is in drie stukken. Dus het zo neemt de gore verhaal en dan het gewone rampverhaal, maar dan ook het rampverhaal in het gore verhaal. Voordat we daar dieper op ingaan, wil ik nog even kwart nemen, omdat je merkt nou wat meer zien te kennen van het mooie boek zelfs. Dat gewoon illustraties die blikken eens vooruit op het verhaal. En andere illustraties die komen steeds maar dan het tafereel komt dan na. Dat staat dan al lezen. Als dat er een verdere diepere betjutting in achter zit, dat weet ik eens net. Maar hier is dus de god Thor, maar de god Loki njonken hem. Dit staat dat hij dus dan zijn hammer kwijt is, dat hij stellen is door een reuze trim. En die reus Trim die wil dan die hammer voor waarom, ja, maar dan willen dan uithoudelijker worden aan de god Freya. Maar Freya die er zelf net zo wies mij. Dus die zei van nou, Thor, toen die een hammer weer waarom was, dan was er zelf maar heen, dus door maar een mooi kleed aan. Nou, Thor die is lang net te beroerd om dat te doen, dus die docht een mooi kleed aan, stapt op zijn bokkenkar en gaat die kant op. En dat is dus dan natuurlijk daarna heel hilarisch, omdat dus die god of die reus Trim daar dan ook nog weer intrapet. En zo krijgen we nog 4 verhalen te jaren hoe de goden. En mevrouw Dijkstra had daarbij inspiratie gelitten op de Edda, zowel de poëzie-Edda als de proza-Edda. Dat ik verder net verder op inging, zal ik zo zeggen, googlen dat maar eens, ja, aflezen gewoon de wetenschap, omdat het eigenlijk al genoeg is, omdat ze dus zoveel van die verhalen dan instappen had. Zo lezen we dus dan hoe listige Loki die dan heel tijd waarom komt, omdat hij dan een wat hard personage is. Hier is dus ik voorop uitdrukt. Maar dus al die attributen die er dan in vak komen, die te dwergen dan maatjes, zoals de hamer Mjolnir en Gnaupnir en neem alles maar op. En Skitblad neer, Hietnies en al neemt. Maar er komen dus ook een heel soort van die nieuwere fieten in voor, dus dat die verkleidpartij van ze krijgt. Maar ook de nieuwe vrouwen, die dus dan verbonden binnen terug de vrouwenbeam, oftewel Yggdrasil. Alles komt dus waarom en daarom is het ook heel handig voor de wat beoefenen lezen, dat er dan ook een woordlist opgenomen is, dat je dan nog eens even een keer de dingen opslaan kunnen, of naslaan kunnen, moet ik zeggen. Ja, humor zit ik in het taalgebruik wanneer de godinne Idun dan het Kreese appelwiefke neemt wordt. Maar ook wanneer het dan Thor prottelt op zijn vrouw omdat hij alles oprommen had en daarmee dus alles poorter is. Dat is vanzelfs een element wat van alle tijden is. Lida Dijkstra had ik andere elementen verneemstig combineren, want wat is deze van de volgende regel? We zullen heilige woorden spreken die het hielden zolang de wien van de wolken waait, het gas groeit, de beem bloeit, de cinema's opgiet en alle nieuwe woorden bestenen. Dus heel mooi had ze hier de oud-Frieske eeuwigheidsformule dan combineren met dus de oud-Noorse mythologie, dus in de vorm van de nieuwe woorden, dat ik niet snel even naar je verwiest heb. Een mooie typering van de god Balder is dan weer: min hiet glied bij hem del als wetter bij een einreeg.
Ik zei correct al dat het dus een wat een rampverhaal in een rampverhaal is. Want we volgen dan Bernlef, die het gore verhaal dan vertelt. Maar vatten daar dan maar uiteindelijk zet. Dan jouwt er Jari, een jongen, jouwt er aan een opdracht om dan een efterseeltje te vertjusteren. En aan het eind van het verhaal komt er dan efter waarom die opdracht aan hem joen had. Het mij duidelijk wijzen dat Lida Dijkstra weer een pracht van een boek afleveren had van jong, maar ik benamen van oud. De tekeningen van Nina Pekkelsen binnen daarbij echt een grote onwinst. Maar ik de vormjouwing van Peter Boersma, die we dan weer kennen van Regaat, had er vanzelf zo'n bijdroegen. Dus allemaal al is de wetenschap een pracht van een boek worden wat ik ook zo onrieden ken.